Nou, ik ben omgekomen in Bangkok. Ik ben op zoek naar mijn hostel. Want nou, ik ben voor eerst even binnen, want ik ben de hele tijd mooi een maatje al op paard die ik troffen hier bij het airport. En die zit in een hostel, dus ik ben benieuwd, maar het is best wel relaxed. Ik hier het volle drukker verwachten. Het is al die winkeltjes en kraampjes. Maar ik geloof dat er gekke biljoen pas komt. En nou, hè, dus ik ben blij dat ik er ben. Alles is goed hier. We ben voor €2 hebben we een bus gepakt. En helemaal chill. Dus het komt helemaal goed. Ik ben bereid naar mijn hostel. Daar zitten we! Nou, we zijn maar een paar uur hier in Bangkok, maar de hele tijd emoties in deze tuk-tuk beland. Vaart maar 40 watt. En ja, goed, de dode gieten dus echt normaal. Nou, goedemorgen. Dit is mijn tweede dag. En ik in de tuk-tuk. En het is al een heel feest, weet je waar ik dit voor ook hier. Want ze wilden van alles moest maken en het is al heel leuk maken, maar dat er ook zwaar gezet de vaart daar stonden ik van nou, hun meesten dan is dat zij gratis dit krijgen, dat ze gratis dat krijgen, dat zij bij hun meesten is maar dat er wat kocht wordt, dat er drankjes zelf wordt. Dus nou ja, dit is de kaart. En ik ga naar een paar meesten en onder andere de toerist mevrouw waar wij juist wist binnen, maar de hek voor strijden moeten, want ze moeten me natuurlijk nog horen, hè. Dat zij daar weer een handel zien maar hebben. Dus ik heb in de gaten dat ik juist er al aardig naaid ben en iemand netjes straten mag leren. We hebben juist al een bijzondere joen en nu begin ik dus alleen nog in de tuk-tuk. Nou, wat? Nou ja, hier wordt een tempel en een toeristeninformatie, een paleis en nog een tempel. Wordt vervolgd. Even een stukje Bangkok vanuit de tuk-tuk. Maar het ziet er dat het hier redelijk rustig is op het dik, vind ik. Ja, je leest dus al een meisje langs de dik. Zitten. Ik denk ik staken, ja, of ze ben al in dak lopen, maar dat weet ik niet. Ik denk het niet ook zo net, want sommigen zitten ik maar in de mobiel. Maar wel nu weer bewaarwording. Ik zal eens even in deze tempeltje in. Hier bij het paleis. En het begon wel heel lekker. Ik moest een mondkapje voor, dus die herkent me. En een shirt en een lange broek. En ik ben er super een beetje pissig om. Want we zijn speciaal waarom dat hostel geen lange broek te hebben en een sarong. Maar hier is het niet, nee, sarong is net goed genoeg. Dus moest ik echt nog even ter plekke een shirt kopen. En daar kom ik wat mee doen, want je heb genoeg mijn tas. En ik wil natuurlijk blijven geen extra keepie. Het hele paleis is vol mooie spiegeltjes. Je ziet het net zo goed op camera, maar het glimt en het glittert om iedereen.
Even een vergelijking met, dit is de Rambutri-straat. Het rustige deel ervan. Hier zit mijn hostel. Het is wel op zich gezellig, mooi wat restaurantjes en drankdenkjes. En ik ga direct naar de Orenstraat, de Kousanrood en daar is de Gekkenboel. Ik doe even heel sneaky de camera naar de rug, want daar hing het een krokodil. Maar de hollen er nog hoe. Dat kan je hier kijken. En het is hier begin, het is hier nog rustig. En als je doorheen rennen, dan ben je echt door Jan en allemaal van alle kanten hoe is gewoon om dingen te kijken. En ik snap net dat er überhaupt iemand is die daar binnen zitten wil. Maar het stiet echt knijterlood hoor. Als je er langs erin is, dat de lood. Dit is Kousanrood. En ik jij er even zo, zie je niet? Er is nog aardig te dwaan. Maar kijk hier echt alles dwaan. En wiels het zo druk is. Alleen scooters en auto's gewoon onder doorheen. Tatoeages, dingen en ik geloof het is nou iets van jou en jongeren. Nog een skofje, weer hoekjes denk ik. En dan is het hier een groot drankfeest. En het zit hier in een plaatselijk ziekenhuis iets. Om alle mensen op te vangen die zich komen zoeken. Dus lekker leven in Kousanrood. Mooi. Overal nergens herrie. Yo, dit is sick. Zie je dat even wat je zwemt? Heel toevallig ren ik door deze bergen heen. Volgens mij is het een mega lege waan. Oh, dit is sick lekker hier. Wauw. Heel vet. Ja, maar dat mijn camera net nog beter is. Maar wel vet. En voor de rest zie ik hier en daar heel soort in het wetten gebeuren en ben hele dikke visken. Omdat ik zie dat het wetter net heel fris eruit zit. Net dat alles heel gezond hier de lucht is en saai in Bangkok, maar wel leuk. Oh, misschien wat is het. Ja, er loopt nog een dikkere, ja, leguaan. Een hele grauwe. Die haast wel krokodil. Zijn grauw bezig. En dan weer toevallig vis en ken. Oh, heb ik die op camera? Ik denk gewoon een hele grauwe. Oh, wel leuk. Samen even, omdat ik op ziek ben nog een beetje. Begin ik door de rivier hier in Bangkok. Gekkenboel hier. Maar ja, dit is Bangkok. Ik chill om een beetje.
Ik dacht dat ik in Chinatown hier, dit is echt een gekke boel. Rietje vraagt gewoon erheen en wil zit al bol en de bom volgens mijn meesten. Ik dacht namelijk al dat dit een soort van Chinatown is. Want werkelijk alles is te krijgen en in alle kleuren en alle maten. En euro bij een miljoen van. Dus ik krijg een AliExpress is maar het blijkt dus dat dit het nog niet eens is. Dus ik heb geen idee wat dit dan is. Maar het ziet er wel uit als een soort merken van AliExpress. Ben je toch even in een oorstikje van Bangkok belanden ook? Het is toch blijkbaar een deel van Chinatown. Hier is dit en over zit dat. Maar het is hier een gekke boel. Er is vaak nog krijg een paadje tussen terug waar je erin kennen. En voor de rest is het overal winkeltjes. Dus die bommen te vol. En wil scheuren de scooters er doorheen. Alles scanneren. Gang is alles. Nu het eten. Maar dat is ik gewoon werkelijk. Ja, ik heb vaak wel zo in mijn vlogs van Mexico. Dat ik het zo gek en denk en het is de Cape. Maar het is niks vergeleken met wat hier uit te krijgen is. Hier is bijvoorbeeld zaakje maar alles wat lucht in zit in plastic. Bulten wat scoort. Kerst het echt zo kijken en bedenken. En het is hier in grote getal. En alles race er dus ik gewoon terug in. Zat deze mooie nou ik even mooi. Zo'n 400 tassen, koffertjes doorheen met. Daar zitten pibentjes op een scooter moment. Hier ik gewoon doorheen vliegen. En er komt best een scooter rond. Die zoen zei ze dat moet niet kennen, dat is net veilig hier, maar hier is alles mogelijk. Alles die terug doorheen. En weer ze die het eten maken. Cola koud houden. Het is gezellige boel hier, hè. Ja, deze kant maar eens op. Die hek kan net zien wel ook. Ik zit hier in een heel kalm cafeetje. Boven de gekkenboel. Ik moest even voor de rust. Er zit een mooie bekabeling hier en dit is het uitzicht over Chinatown. Nou ja, deze hele straat is dus maar. Ik ken net heel veel vier litten, maar het is hier dus de gekkenboel. Kijk, het zo kijk met betekent is hier dus te kijken in allerhande kleuren, maten, vormen. En de dik is hier redelijk chaotisch om eromheen te komen. Maar ik zie een poging doen om de boterham te vinden. Want hier ben echt uit Thaise mensen en Chinezen en er zijn net veel die een woord Engels kennen. Dus dat wordt nog een uitdaging. Ik ben hier op de 32e verdieping. En heel mooi uitzicht op Bangkok. Goedemorgen, wij zijn hier op de Railway Market. En dat houdt in dat het paardje hier in het midden van de merken, dat is een trooirails. En ik aan deze kant. Dus het is nou een merken, maar zodra direct de trooi komt, dan gaan al die kraampjes, dus hier is alles naar buiten schoon. En dan, nou ja, dan komt die trooi langs en die gaat even letten dus weer fut. Dus dat is op zich gewoon even een belevenis. Ik ben benieuwd hoe het trouwens nu zit. Je zult iets beter. Weer reizen. Je zoon zei ze toch het op mijn oor plakken zodat je er net dat het steenbloot kent, maar nou ja, ik zit op zijn thuis. En daar dus al die tensies. Maar stel je voor, nou, het is geen stel, maar die twee in een keer je het even op aard. Ik moet het gewoon op bespetteren. Pin, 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 pin. Hallo.
veel met zijn leven, dat weet ik van Ja, heel cool. En ik hoor wel van mij zijn dingen afgelopen voordat Oh ja, daar gaan ze. Ja, ja. กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวโทร1155 Attention please. From on Capitol departure train. Away to your well. Standing behind the red line. Standing behind the red line. Please don't hesitate to contact us if you require any assistance. Call police please 1155. 観光警察よりご案内いたします。電車発着の際は大変危険ですので、赤い線の内側までお下がりください。便利な旅で気をつけていってらっしゃいませ。音合わせはお電話で115番観光警察まで。请车马上报到。为了你们大家的安全，请在外网线后等待。旅游警察在下期，如有问题，请拨打1100，旅游警察为您服务。 Ja, die past net. Wat denk je? Blijf lekker staan zo? Je gaat onder liggen zo. Oh, die toeristen moet ook hebben. Nou, komt Hoor je wel.ทราบที่ประตูจะมีบนรถไฟเข้ามาจอดเทียบชานชาลาสถานผู้โดยสารผู้ค้าขายนักท่องเที่ยวโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถไฟที่อาจจะเกิดขึ้นได้โปรดยืนห่างจากรางหลังเส้นสีแดงโปรดยืนห่างจากรางหลังเส้นสีแดง Zie je hem nog niet? เพื่อปรับหาเอกสารกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวโทร1155 Attention please. From on Capitol departure train. Please away to your well. Standing behind the red line. Police, wish you a safe and enjoyable holiday. Please don't hesitate to contact us if you require assistance. En was ging het buiten. Die mensen die worden gewoon de hele dag. Nou. We zijn hier op de Floated Market, oftewel de druwende merken. En we hebben hier stands niet in de boot binnen. Met bier wordt hier verkocht. Ik van de zijkant wordt hier van de kant wordt er verkocht. En Wat heb jij gaan? Ja? Ja? Ja. iedereen doet zijn uiterste best om alles te verkijken. Maar we hebben eigenlijk direct zo dat het laatste geld, oh zus, hebben we ongehaald. Oh, wat erg! Ze
dat we daar keepje matten. Nou, dit is de keep. Alle hier schilderijen, tasjes. Hallo, die vraag wordt wat ik mag hebben. Wat aan de foto? En dan staan we vast, want we zitten een soort van een BMI. Dus die is best een skipper op zakken. Die heeft een mes bij zich. Die bevrijdt dus van de BM. Op naar mijn volgende hostel. Mooi, oh shit, wat ik weer bij me heb. Een dagelijk leuke drogstritje. Ik kon helaas net nog een nachtje boeken in het hostel waar ik verbleef. Dus ik ging voor een nachtje naar een nijhostel. Werk dus voor het Google Yield. Wat ik nou voor een alleenige kamer hier. Moet ik nou een keer delen met 12. En op het plaatsje deel ik nou les draaien met trouwens op groen. Dus ik ben heel benieuwd wat het is. Nou, ik ben in mijn hostel. Ik dacht, dan ga ik toch maar een keer met 12 mensen delen. Om wat meer praten en wat meer sociaal. Ik kom in de lounge room en daar lezen ze te sliepen en iedereen fluistert me ook. Dus ik denk, gezellig. En toen zei het wel famkes. Ik zei, is dat altijd zo? Nou ja, ze weer in juiste kamer en zij zei, ja, nou ja, het is hier inderdaad wat stil. Heel nuver, maar ze zijn op het dak, terras. Dat is misschien wel heel leuk. Want, nou ja, er weer wat meer leven. Nou, ik weet niet dat je mee maar mijn moois kennen, maar er zit een grote hek omheen. Sowieso. Dus ik film krijg of zit ik hier in een kooi. En, nou ja, ik zie hoe druk het hier is. Gezellig. Have fun. Maar weer. Ik ging nog een hostel kiezen met, maar het maakt niks. Het is maar voor één nachtje, want dan ging ik weer om naar Lampoehuis. Daar heb ik tenminste voor de helft van deel een privékamer. En dan zie ik de reuring en de meesten wel op in de stritten. Ik heb ondertussen nog heel wat mensen kennengeerd. Ik dacht misschien is het ook makkelijker vanuit een hostel, maar het dacht ik lekker op mijn eigen manier. Goedemorgen. Ik ben in het Orenhostel en ik vertrek weer. Daar ben ik blij om. Het is hier nou wel rustig, zeg maar, dat ik hier meest binnen. Maar het is nog steeds alsof het en het is gewoon een hele derde boel, want niemand sluit uit niemand. Maar ik loop maatje. Ik let vandaag hem even zien. Dit is de keuken. Dus ja, je kent de keuken niet helemaal, maar ik geloof net dat ik hier in het maatje wil. Er is dus, ik mag geen bestel. Mag je rond, dus ik heb zo de pingherrie en that's it. Ik ben Roy en ik ga om de voice even wat ontbijten en dan ga ik fijn weer naar mijn oude hostel van een nachtje. Want dan ga ik hier, jou 5, zit ik in de bus en dan ga ik op naar Koh Chang. We zijn op de Weekend Market en dat is de grootste merken van de hele wereld. Het is groot, alleen valt het bijna mooi hoe druk het is. Ik ga ook zo verwachten dat ze er net doorheen komen koers. Wij hebben geen idee, ik ben hier maar Isa trouwens, die terug voor de stiet. Dan kan je echt alles vinden. Maar het niet zo links de rug diagonaal als stroken, dus wij hebben geen idee wat we binnen. Maar we rennen gewoon ergens en dan iets leuks vinden en dan doen we dat. Alleen ja, je moet erom tegen dat je net alle skate kennen, want dat moet ik al wel mooi shout worden. Dus vooral lietse dingen. Zoals piercings, earbellen, dat soort dingen. En misschien een bikini. Je maatje is wel iets origineels. Het is een soort van pannenkoekje als bodem. En dan komt er dus een vulling in en dan gaat de orenkant er bovenop. Het verkeepje is dus sa. En wat ze hier krijgen hier is, zit dus iets van saus en stukjes wasti. Deze is mijn green thee. Red bien. Kokosnoot.
pizza, chocolade, alles die erop hoor. Maar het is wel weer iets origineels. Tussen alle wassies en dit soort stokjes zul je overal nergens. Maar dit is echt wel het plakje waar je soort ieder kennen. Geen idee wat dit is, maar alles is te krijgen. En vooral zwiert en hartig niet ooit trokken in. Maar dat is een jippel zeker. Yes, dat is een jippel. En hier wordt het frituur, dus echt alles kan je krijgen. Massaal massages. Bulten bovenop koor. Voetmassages, lichtmassages. En zo, we wachten er even door. Goedemorgen. Het is helemaal stil in Bangkok. En een warm kruidje, dat ik iets ook in het jet heb. En het is namelijk jou voor 4 van maas. En ik in met de bus en nog een bus en een ferry en nog een taxi naar Koh Chang. Dus het is een kort nachtje. De koe en toe moest even druk net zijn best liepen. Maar ik ben dus zelf de eerste meisje, nee ik denk de laatste, die hier nog steeds zitten. En ik heb een vraag, ik ga naar mijn voet en zij gaat tegen kaas nog op bed. Ik ben lang dat ik me net verslipt heb. Maar ik hoop dat ik gauw de bus vind en dan lekker onder de huis ben en weer lekker deljen kan. Dag Bangkok!